Ja, Vierte, wat is het plan vandaag? De deur er een keer aan te lasten als ze erin zit. Dan eerst altijd een beetje wiebel. Ja, het ziet er al een stuk beter uit, hè. Het is niet exact hetzelfde, maar het lijkt er toch op. Dus ja, het gaat een ding. Welke Tommy, wat ga je doen? Waar we besloten hebben om met een 4-cilinder te racen en de parachute eraf schieten. We gaan proper deurken zijn, hè. Dat dan aan de rooster. Wel, het past toch. Ook al de staak daar zet, houdt ook met die omhoog. Ja, en hier heb ik dat een beetje. Dan mag dat dan ongeveer eraf ligt. Je bent er dan aanspannen. Wat heet Thomas? Daar is het. Het vast te zetten staan. Zijn een keer. Dan moeten ze zo gaan moeten te haren lasten. En dan moeten ze toch loslaten. Dat is juist de van. Dat is ja. Zo is de moeilijk van. Zo onderstelling. Doen, geven we er een bar in verlassen. Ja. En dan ronde bussen van. We moeten een ronde klap. Volgens mij hadden we niet rond zitten. We moeten een ronde klap, hè. Hoe lang is het de vuur rond, gaat daar komen.
Voilà. Die deur aan het reconstrueren. Dat begint er al heel goed uit te zien. Allee, het ziet er al heel goed uit. Tommy doet dat zo. En die deur zit er ook weer op. How many horsepower for 8.5 seconds? Ja, dus we hebben nu net een keer gekeken. We hebben een keer de buizen opgemeten. Maar we zaten er wel mee in dat onze rolkooi van te dun ging zijn. Maar volgens de plannen zou alles moeten kloppen. Dus kunnen we verder met deze rolkooi, moeten we geen nieuwe maken. Dus dit is al goed nieuws. En eigenlijk kunnen we met deze rolkooi en volgens dit plan tot 8 seconden afrijden. 8 seconden af op de 400 meter. Dus dat zit zeker goed. Hè. Het is een opluchting, hè? Toch wel, ja.